Toch een 3-0 oerwinning van Heerenveen op Fortuna Sittard staan de Veersters keurig in het linkerrietje. En Cambuur had al 6 wedstrijden op Riegen net meer verlen en staan nu op plak 5 in de KKD na op een knappe oerwinning in Venlo. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Ulrike in de 16, Ulrike neemt door, leidt hem deelt, schot, 1-0! Vette de Jong! Olsen nog altijd, Olsen, Hens, penalty! Hij houdt hem! Daar komt Tom Haaien, put dit 1-0, Tom Haaien, ja! En het stadion ontploft! Dan zit je muziek in, dan is het 2-0, 2-0! En dan binnen 3 man mooi van Heerenveen. 4 man weer bij. 4 man weer bij. Oh, is het Assarawi? Penalty? Ja. Ja. Tom Haaien met de oren in. En ja. Het is een doelpunt voor VVV. En dan wordt het toch weer een spannende slotfase. Alou springt ervoor met het tweede peeltje. Komt er. Nee, van de Linelle. Wat een miraculeuze redding van Yannick van Os. Ion Nicolescu. Kees van Wonderen zei het al. De Moldavië de wedstrijd op slot gooit. En wat doet de Moldavië? Hij smiet de wedstrijd definitief op slot. Ja, en de heren die zitten er alweer klaar voor in de oude vertrouwde opstelling. Geert van Thun, Roelof de Vries en Andor Faber. Even serieus beginnen jongens. Roelof, hoe gaat het? Ja, ik denk als ik vreemd me al af zoals erop beginnen. Ja. Depressief. Ja, toch? Ja. De eerste 3 dagen ziek op bedline naar de verkiezingsuitslag. Dat zakt het wel bij wat valt, maar ja, je wordt er niet vrolijk van. Nee, want dat is toch wel een beetje in de linkse hoek van het spectrum. Hè? Dat wie de meeste mensen wel een beetje opvallen. Maar dit komt het hoor. Nou, wat ik net, wat wel relativeren, hè? Dat... Oh ja, Dobing is van, ja, ik ben depressief. Nee, dat we een beetje omzetten. Het Heerenveen, daar we wat Bob opholpen al een weekend. Een beetje, ja. Cambuur ik wel, ja. Maar. Nee, ik wil er soms net heel erg vrolijk van. Maar ja, het is nog iemand zo. Er is een soort onvrede laten, maar ik moet omgaan. Ja, nee, zij is het. Maar goed, mooi dat het weer opknapt is. En dat je hier rond deze tafel zit. Hoe bestoot er u aan dan? Nou, prima. Ja. Ja. We gaan gewoon terug, jongens. En laten we het vooral over voetbal hebben. Want we hebben mooi weer een mailtje van de haatredacteur. En dat willen we ook net natuurlijk. Wat dat stemt? Was dat ook graag weten? Nou, ik weet, ja. Hoe is het net te vertellen? Wat hier jou het stemt het. Dat heb ik gestemd. Maar zullen we het vooral over voetbal hebben? Oké. Ja. Want dan laten we de politiek, Roelof, speciaal voor jou, we laten de politiek even links lezen. Ja? Links. Leuk, snap je? Je snapt het, maar de vraag, snapt Roelof het? Snapt hem? Ja, daar snapt hem. Ja. Goed jongens, want Cambuur. Had Cambuur echt een verkennen nodig? Ja, het Cambuur een verkennen In ieder nodig. geval iemand die net beschuldigen wordt van fraude. Nee, toch? Nee, dat, maar dan moet er wel een verkenning komen. Ja. Aha, mooi. Nee jongens, want dat wie verrassend nice. Dat wie heel grut nice. Want Etienne Rijnen, die gaat naar Feyenoord. Want ja, als er een trein voorbij riet, jongens. Ja, Hè? dan moet je erop stappen. Dan moet je erop stappen. Jerk, die trein in auto, die komt hem oppikken, Jerry Leeuwen. Ja, maar als de trein voorbij komt. Dan wat... Dan moet je erop springen, want die Dit komt, is, niet, niet vaak voorbij. Nee. Ja, maar heel eerlijk, jongens. Is dit echt een trein, weet je, op stappenmatten? Is natuurlijk nou de vraag. Fijn. Rijnen op deze trein stappen. Matt Rijnen, is het terecht dat hij op deze trein stapt? Ja, nou ja, goed. Dat denk ik wel. Feyenoord is natuurlijk een hele grote club. Dat, Maar heel eerlijk, jongens. Andor, als ESPN belt, dan je sto ik. En Geert, Geniet. als Slachter belt voor Max, dan je sto ik. En Roelof. Oh jee, dan komt hij. Ja, Roelof. Ja. Oh jee. Als die man belt, neemt sto ik op. Ja. Ja, toch? Ja. Jongens, we beginnen naar de stellingen. Oh. De stellingen. De eerste is verkeerd. Het is schandalig dat Etienne Rijnen na een jelle hier Cambuur alweer verlet. Ja. Roelof, stiekem zoek ik wel wat op Geert Wilders liedje wollen. Die komt altijd heel goed uit zijn putten. Stiekem een beetje. Ja, toch? Stiekem een beetje. Stiekem een beetje. Ja, jong. Ja? Stiekem een beetje, hè? Oké. Dus zoek wel stiekem een beetje op Geert Wilders liedje Sommige wollen. elementen. Andor, Cambuur is Gabi Kashili de rest van dit seizoen kwiet. Dat denk ik wel, ja. Ja. Kaskili, Geert. toch? Kaskili. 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 Sorry. Ja. Geert, van het yield dat Cambuur kregen het van Rijnen, maar dat is zo gauw als mogelijk een nijer Jos Beck helje. Nou, dat lijkt me niet verstandig, want die zullen over lange blauw als rijden. Dus doe dat maar. Roelof, ik hoef vroeger echt heel goed strafskoppen nemen. Nee. En Andor, ik weet wel wat Cambuur helje had als vervanger van Etienne Rijnen.
Nee, Nee? nee. Oké. Of hier is dan ook. Nou ja, Hier is dan een verwachten. volmondige ja. ja, verwacht. ik dacht, misschien is dat wel een idee. Ja, we hebben wel wat namen natuurlijk, maar ik weet net dat, want het zit natuurlijk al in wat in het stadium. Ik weet net dat we al speculeren kennen, maar nou ja. Nou, een van de meesten die het misschien nog net weten, Feyenoord en Cambuur binnen het eens worden. Oer Etienne Rijnen, de technisch directeur van de Cambuur mannen, die gaat in Rotterdam onderslag als assistent. Arun Simmer maakt Rijnen nog de switch van assistent trainer bij Zwolle naar de technisch directeurfunctie, het plus bij Cambuur. Maar na een jaar kiet hij dus wel waarom in zijn orde rol. Ik zocht Roelof even nog een, daar vies al vast wat van. Ik erger me daarom. Ja. Ik twijfel gewoon. Ik zie anderen hier een potje op X zetten van... nou, is het een logische kaart dat hij waarom gaat naar, of dat hij naar Feyenoord gaat of maar hij bij Cambuur dus liet hij Cambuur in de steek wie volgens mij. Ja, ik vind beide eigenlijk wel een beetje. Dus ik zit een beetje in dubio. Ik weet het net zo goed. Wat vies dan, Geert? Nee, ik vind het schandalig. Ik heb toch ja zijn? Dat is ja zijn. Ja. Nou, dat vind ik. Ik vind het liep het nergens op. En waarom dan? Want dit is een trein die het voorbij komt. Ja, nee, maar ik weet natuurlijk wel dat mensen nou zeggen van ja, maar dat is de voetballerij en bla bla. Ja, dat is de voetballerij. Dat weet ik ook wel. Ik ben het helemaal dom. Maar als je nou met je volle verstand kiezen voor een functie als technisch directeur. Had je met je volle verstand een 4-jarig contract tekenen bij Cambuur. Had je met je volle verstand daar een visie deel lezen van nou die kant wil ik op en zo pak ik het aan. Dan moet je, vind ik, op zijn minst de morele plicht vielen om daar het grootste part van dat contract uit te zien. En je gaat zeker net naar een jaar hier al voort. Dat is het opportunisme van de betaalde voetbalwereld ten top. Dat is puur eigenbelang. Het mag allemaal, want hij heeft vast alweer een clausuletje in het contract staan. Het zult zo wezen, maar ik vind het schandalig. Punt is duidelijk. We ik gaan nergens eventjes, op. want we gaan even naar Hans Nijland, want die hing het nou onder de telefoon. Dag Hans. Goedemiddag. Goedemiddag, jarenlang algemeen directeur geweest bij FC Groningen, maar het laatste half jaar was je adviseur, begeleider, klankbord van Etienne Rijnen. Wat hield dat precies in? Nou ja, wat hield dat in? Dat is een buddy-traject vanuit de KNVB. En zeg maar, voormalig directeuren kunnen ingezet worden bij clubs. Nou ja, waar een nieuwe directie is aangesteld. Hè? Dus zoals bij Cambuur, Etienne Rijnen. En ik heb de afgelopen maanden Etienne mogen coachen. Op het persoonlijke vlak. En heb je hem ook geadviseerd om naar Feyenoord te gaan? Nee. Nee, snap je wel dat hij het doet? Ja, ik snap dat wel. Ik moet je wel zeggen, het is nogal wat. Ja, je bent met je volle verstand heb je ervoor gekozen om TD te worden bij Cambuur. Het is een jongen die eigenlijk nog maar net gestopt is met het voetbal. Krijgt van Cambuur een geweldige kans. Om technisch directeur te worden en vervolgens je door te kunnen ontwikkelen als technisch directeur. Ja, en dan ben je 3 of 4 maanden verder en dan is het eigenlijk al einde oefening. Nou, je vindt het eigenlijk ook schandalig dus. Sorry? Je vindt het dus eigenlijk net als ik ook schandalig dat hij dit doet. Nou, nee, ik vind het niet schandalig. Oh. Kijk, Etienne heeft mij erover geïnformeerd dat het speelde. Nou ja, voor mij ook totaal onverwacht. En dan kun je toch zien hoe gek het in dit wereldje kan lopen. Het zijn vaak de persoonlijke contacten. Dat is ook in zijn geval met Arne Slot. Kijk, het is natuurlijk heel simpel. Hij wordt assistent-trainer bij Feyenoord. En althans, zo stel ik me dat voor als Arne Slot de komende zomer of de zomer daarop naar de Premier League gaat of naar een club in Spanje gaat. Ja, dan is de kans heel reëel dat hij Etienne Rijnen meeneemt. Ja, en dan train je met de beste spelers van de wereld. Kijk, het is heel simpel. Voetballers maken stappen. Als ze bij een grotere club terechtkomen. Dat geldt ook voor trainers. Ja, en tegenwoordig zie je dat ook veel meer bij directieleden. In onze tijd vroeger, ja, dan gaan we weer, hebben we het erover vroeger. Maar mannen, Riemen van der Velde, Jan Smit, Jeroen van den Herik, maar ook mijn persoontje. Ja, was ondenkbaar dat je ook voor een andere club nog eens een keer voorzitter of directeur zou gaan worden. Ja. Is dit dan het ultieme voorbeeld dat loyaliteit in de voetbalwereld momenteel gewoon niet bestaat? Maar dat is toch niet nieuw, dat heb ik al heel lang geroepen. Hè? Ik overdrijf een klein beetje hoor, maar voor €25 in de maand meer
verkassen spelers naar andere clubs. Zo werkt het natuurlijk al heel lang. En Had u nou zelf hetzelfde gedaan? Als u de keuze had voorgelegd, had u dan zegt, nou oké, dan maak ik deze stap ook? Nou ja, ik spreek uit ervaring. Ik ben 23 jaar lang directeur geweest bij Groningen. Ik heb ook de kans gehad tussentijds te verkassen. Ik kon ooit naar PSV. Nou, is een aardige stap toch voorwaarts, zou je kunnen zeggen. Ik heb dat niet gedaan. Maar ik vind dat mag je niet vergelijken met deze situatie. Nogmaals, vroeger, we kunnen ons dat ook niet voorstellen dat Riemer van der Velde pak een beetje voorzitter of directeur zou worden van Zwolle. Om er eens wat te noemen. Maar vandaag aan de dag werkt het gewoon zo. Alleen, ik moet wel zeggen, voor Etienne is het een mooie stap. Maar ik vind het heel wrang voor Cambuur. U had niet hetzelfde gedaan? Nee, maar ik vind dat je mijn situatie niet mag vergelijken met die van Etienne. Nee. Maar nu we het net over geld hadden, hè, want Etienne heeft natuurlijk een contract getekend voor 4 jaar. Jij kon altijd heel goed onderhandelen, Hans. Want je hebt ooit de Graafschap €100.000 laten betalen voor het overnemen van een accountmanager. Houdt Cambuur hier nou nog een aardig bedrag aan over? Ik heb nog niet met Ad de Graaf gesproken. Ik was voornemens om deze week wel even te bellen. Want nogmaals, ik vind het ook voor Cambuur vind ik het hartstikke wrang. Iedereen weet in Friesland volgens mij hoe ik over Cambuur denk. Vind ik een prachtclub. Vorige week de wedstrijd tegen Rode JC was ik er nog. Ik had het zo mooi, ik kom in het stadion binnen. Het is net alsof je het oude Oosterparkstadion binnenstapt in Groningen. Ik hoor hier een verkapte sollicitatie, Hans. Zou jij misschien het gat van Etienne Reijnen willen opvullen? Gewoon interim. Nee. Ik denk dat het is Ad de Graaf goed toevertrouwd. Ik denk dat ze daar financieel best wat aan over hebben gehouden. Maar ik ben ervan overtuigd. Ja, ze hadden veel liever Etienne binnenboord willen houden. Want je moet weer opnieuw beginnen. Hè? En zoek toch naar een technisch directeur. Er zijn veel meer clubs die zoekende zijn naar een technisch directeur. Moet straks bij FC Groningen een technisch directeur aangesteld worden. Bij PEC Zwolle, om maar eens wat te benoemen. Ja, dat is een ongelooflijk lastige puzzel, kan ik je zeggen. Heb je een tip? Ja, heb je een tip? Jawel, ik heb wel wat ideeën en gedachten erover. Maar als je het goed vindt, leg ik dat, zo horen dan denk ik, leg ik dat eerst even bij Art neer. Nogmaals, ik heb hartstikke veel sympathie voor Cambuur. Ik heb voor een paar weken terug ook een rondleiding gehad in het nieuwe stadion in Leeuwarden. Dat ziet er geweldig uit. Hartstikke mooi. Ik ben blij ook, Henk de Jong weer de punten stromen binnen. En wie weet wat er in het vat zit. Maar ik ben fan en ben supporter van Cambuur. Maar dat ben ik ook van Groningen. Maar dat mag toch? Zeker. Maar u kent de markt als geen andere, meneer Nijland. Weliswaar de afgelopen jaren iets meer van een afstandje. Maar wat zou Cambuur nou krijgen voor Reijnen? Wat is een reëel bedrag? Het zou mij toch niet verbazen dat ze daar... laat ik heel voorzichtig zijn. Het zou me toch niet verbazen als ze daar enige tonnen aan overhouden aan die deal. Ja, 3-4 ton, zoiets. Het is Op zijn minst, zou ik zeggen. Laat ze maar bloeden, die Rotterdammers. Ja, daar in Rotterdam hebben ze tegenwoordig wel wat centen. En Dennis de Kloeze, de directeur van Feyenoord, staat ook bekend om een korte klap, snelle klap erop. En ik denk dat Feyenoord het heel netjes met Cambuur heeft geregeld. En Cambuur zal er financieel ongetwijfeld wat beter van worden, maar uiteindelijk blijft toch wel als verliezer achter, moet ik je zeggen. Ja. Mooi, dat denk ik eigenlijk allemaal. Ik vond het eerlijk gezegd ook een mooi snel daar bij elkaar met Gilbert van der Belt, Ad de Graaf, Etienne Reijnen. Dat paste uitstekend. Dus ik heb het nu 3 keer herhaald. Ik vind het eigenlijk wel verrekte jammer. Zo is dat. In ieder geval hartstikke bedankt, Hans. Aan de andere kant, Etienne, heel veel succes bij Feyenoord natuurlijk. Ja, zeker. Zeker. Dat doen we allemaal. Ja, dat doen we allemaal. We misgunnen het hem ook niet. Maar we vinden het, net als jij, toch wel een hele gekke move... na 4 maandjes Cambuur deze stap te maken. Ja, zo is dat. Het is een bijzondere stap. Maar ik snap Etienne wel. Ja. Wil je nog een boek promoten nog, Hans? Heb je nog iets in de aanbieding? Zijn er nog boeken te krijgen? Heel veel
van dit soort verhalen staan ook te lezen in het boek Boerenbluff op de transfermarkt. En het is weer Sinterklaas bijna, hè? Dus... Binnen 3 dagen heb je mijn huis hartstikke mooi voor Sinterklaas en voor de Heb je voor de Sportcast luisteraars en kijkers nog een speciale aanbieding op deze Cyber Monday? Ja, nee, ik schrijf er een mooi verhaal in. En nogmaals, binnen 3 dagen heb je hem. En dat is helemaal gek. Wil ik hem persoonlijk nog komen brengen ook trouwens. Dankjewel, Hans. Leuk dat je Goed er zo, was. fijne dag allen. Fijne dag. Hoi, hoi. Hoi. Hey jongens, nog even hoe Etienne Rijnen. Hè? Want komt dit net op een heel vervelend moment? Want ja, die winterse transferperiode zit er natuurlijk aan te komen. Het weer net zo'n gek idee om Hans Nijland even als interim binnen te hebben. Die zegt van oké, laten we eens even naar de kwarte termijn zien. Wat moet erbij? Wat is er mogelijk? We hebben wat tonnen van Feyenoord kregen. Dus wat u er besteedt. Ik zou het net zo'n gek idee vinden. In principe het Cambuur al in de hoers toch, die dat even interim dan kent. Oh ja? En dat Gerald is? van der Belt. Ja, weet ik Die wil het net. En die die had een had een handvol een stadion. bewust Maar- afstand om van alles en iedereen om dat stadion te ja, bereiken. maar er is iemand die het nou even tussen Nou, het voor zal wel kwam. welkom. Ja, en hij wil het net, maar hij zal het wel matten. Maar ja, Nou, dat is- het is wel een heel vervelend moment. Want je wilde net als mij Sylvester van der Water. Wil je ook nog kwijt? Zeker. ja, nou ja, goed. Hè, dat Henk de Jong alle weken zijn best voor. Toch hem vooral net te beskeerdigen en hem een paar veren in een kont te trillen. Ja, want... Knuffelen. Ik heb commentaar gekregen. Ik kwam een man zien in de winkel. Die zei, Oh. steek steeds te Oh. vaak de vinger op. Oh jee. Komt bij- ja, Kom, de trein weg. ja, komt er nog een trein? Ja, Komt er nog een komt trein? er En nou is de vraag, waar gaat hij heen? Werk je die hinnen, ja? Rotterdam Centraal? Ja, werk je het Sylvester van der Water hinnen? Welke trein komt er aan zo nog voor Sylvester van der Water? Ik denk dat de trein net voor Sylvester van der Water gaat. Want die gaat ergens OC, Viervoort, hier voor mooi voetbal in Indonesië, weet ik het. Die gaat Viervoort, denk ik. Ja, het is Ja. dek. En Maar is er Henk nog de een Jong opvolger van Etienne? Hebben we nog geen... hou van name dropping, hè? Dus, Ja, daar hoort toch van. name dropping. Misschien een vriend van de show? Oh, Linten van Topos. Linten Postumus. Ja. Ah, staat onderaan mij Topos. Ja. Dus ik weet Ja, net op of zich een die- hele goede kandidaat, maar Ingrid Nooijdeel top Ostje onderaan. Ja, Ja. Ja. Maar, Liegevolle ervaring als Etienne Rijnen. maar als hij nou... Meer. ik heb hem les getroffen. Ik weer bij Topos, Cambuur. Alleraardigste jongen. Simem is vervent om Friesland luisteraar. Ik bedoel, Jeetje, dat mooi wat een vertellen, vind ik. topkerel, die Ja. Linten. Ja. Ja. Dus dat is Ja. een topkerel. Ja. Maar hij is wel een hele aardige man. En die zou natuurlijk hier best wel wat hinnen kennen. Ah, nou nog net. Oh, dat is al serieus. Nee, nou Maar nog. nog net. Nee, Wij je maken- moet wij eerst maken nog een een geintje. ding Nee, op. maar Wij antwoord. maken een geintje. God, ik wil ophouden met die vingers. Die man die sprutst me in de winkel. Hoor. Dat is toch verschrikkelijk? Ja, dat Je rijdt moest dan. een beetje minder vaak met dat vingertje wezen zijn. Ik zeg sorry. Maar ik goed, ga het zeggen- heeft echt geholpen, want ik heb al trein Nee, ja, dit Paul is ik zelf wel, verschrikkelijk. zou zo. Dit is verschrikkelijk. Die man Gerry heeft- Hamstra. Die man heeft niet. Gerry Hamstra? Nee, Nee. kijk, daar is de naam. Nee? Nee? Nee, maar die Gerry Hamstra. Het ondervinding is Ja. vrij. We zullen lid hem voor de rest van dit seizoen. Dus wel de technisch directeur die Ja, was bij hij- huur, die wist doorverkooppercentages te bedingen bij verhuur en dat soort dingen, toch? Ja, Gerry dat is een Hamstra. van de allereerste. Opmannen zijn, Dat vond ik heel knap van hem. Hoor. Sam Lammers. Maar nou stel het hoe dat vingerke heel Ja, tijd hast. vingerke. Vind je dit nou echt een ultieme middelvinger van Rijnen naar je Cambuur? Nou, dit past net in mijn denken, zeg ik maar zeggen. Je liet er toch zo'n club net in de steek. Nou, vooral omdat Cambuur het hem de kans joen. Ja, In een hele belangrijke functie. Hij had totaal geen ondervinding. Cambuur jouwt een contract voor 4 jaar. Ja, Spreekt een heel soort precies. vertrouwen uit. Ja. Begeleerde het Juist. hem in die functie. De belangrijkste Cambuur-watcher van de omroep zag het totaal niet in hem zitten. Vlak die zelf natuurlijk keert. Doos zegt het wol in hem zit. Alsjeblieft. Ja, maar Je zin werd heel veel inzie, hè? Ja, Rijnen hij praat er gauw over in. is een, Ja. heel, Maar jongens, is een heel kundige man. Gewoon had een heel soort verstand. Daar het is, binnen net maar vol het in is de toch precies voetbalwereld. zoals Hans Nijland het zei. Jongens, die trein die komt voorbij. Hij kan volle meer vertjinnen. Inderdaad, Arne Slot die maakt het aan zijn geweldige transfer. Gaat naar een grote club. En dan neemt hij gewoon Sipke. Of misschien ook wel Etienne Rijnen. En die neemt Is hij ook gewoon wat voor mooi. te zeggen. Ja, Daarom vind die ik is- beide. ja. Ik vind Gits zijn verhaal legitiem. Ik vind Anders zijn verhaal legitiem. Wat je het Maar zou jongens, uitlezen En inderdaad. zelfs Arjen de We Boer vatten zijn dit verhaal alles vind ik samen onder. Ja. Dat is de voetballerij. Dat is de voetballerij. Waar Goed. Lodewegers, dat hier we toch ook al in het toch, dat die Jereveen na een paar Nee. maanden al naar Ajax en zo. Ja, nou ja, blijkbaar Nee. had zulke mensen mij een bult verstaan, had die al net loyaal binnen. Nee. Ja, dat is dat gewoon. Nou ja, dat Net is het onwezenlijk. gebrek aan loyaliteit. Er is geen loyaliteit. Het is vooral kijken naar de eigen belang. Ik. Zo is De rest het. kan. Juist. Precies. Jereveen wint mijn trein van Fortuna Sittard. Ik vond er jochten, maar wel wat flatteerd. Dodolof? Ja, lichtelijk flatteerd, wel terecht woen. En het wie goed, maar net meer dan dat. Nee. Komt Waar voest wel. de man van de wedstrijd? Ja, Tom Haaien.
Tom Haaien? Ja, Tom Haaien, doe ik, Tom Haaien? Die de meeste dribbles. Ja. Die kan meer de meeste voorbij dan Saroui. Die key passes, wie en ik het heegste. Dat is sowieso het belangrijke paar. Ja, key passes. Nog één keer. Was er nog één keer, Cesar? Key passes. Key passes. Key passes, wie een heel belangrijk van Tom Haaien. Tom. Maar je kan oor nomineren? Nou, Andries Noppert. Andries Noppert. Ja. Ik bedoel, het minnen wieken, minnen man, hoorn. Pak een paar belangrijke ballen. Houdt weer eens een keer de 0. Ja, Het begin van een wederopstanding van Andries ik vind Noppert. dit een aardige insteek. Ja, inderdaad. maar ik wil het graag toch nog wel even wat langer hoe Tom Haaien gaan wollen. Want Noppert hebben we zo vaak behandelen. Hoe staat Tom Haaien goed daarin? Nou ja, ik vind Tom Haaien wel een beetje kult. Kult. Ja, kult. Ik vind het shirt uit de broek, de sokjes leeg. Als het net rint, dan wordt hij chagrijnig. Iedereen het dier. Het iedereen het Behalve dier. Ja, hemzelf. een beetje zo'n Italiaans snorken had. Ja, Dus zo'n vlassig snorken. Net krek die snorken is. Ja, ik vind het mooi. Ja, ik En vind hij het kan wel natuurlijk maar goed iets. voetballen. Ja. Waarom nodigen wij hem net eens een keer uit in de sportkast? Ja, daar gaan we het al een keer om horen. Ja, nou ja, hij jouwt hele lange antwoorden. Nou, hè. Hij krijgt bij Wut betellen. Echt. Ja. Hij gaat dat via Dokkum om. Maar goed, dat jouwt verder niks. Maar zijn Elke keer als wij hem contract... interviewen, Matt, en dan rekken hij voorholen, ik weet. Want als wij interviewen, dan hebben we natuurlijk het cameraatje wat stilstaat. Hij is een cameraman. Maar Tom Haaien komt altijd dichter bij de kamer. Ja. En op een gegeven moment dan is Just alleen nog maar zijn wenkbrauwen. Nou ja, dat is een probleem van Maar Tom even, Haaien. ja, dat is een heel groot probleem. Maar zijn contract rint onder eind van dit seizoen. Oh, Visto dat Ferry de Hamer hem om tafel maakt om dat contract nog een keer... Ah ja, Zou er een club voor komen? Komt er een trein voor Tom Haaien? natuurlijk samenwerken dat er een trein komt van Tom Haaien. En dan is hij voort. Ja? Ja, tuurlijk. Ja, dan Komt is er het een eraf. trein. Dat is wel de vraag natuurlijk. Kind Tom Haaien. Als hij Nog zo'n een niveau niveau wil, heger. dus dat hij nou doet, dan komt er een trein voor Tom. Ja? Ik denk wel dat wat de clubs die oude Simmer al neemt waren, dat we de trein naar Toulouse en Augsburg, Ja. Middlesbrough, dat zijn al even die clubs die daar neemt waren. Die trein het er net pakt. Nee, de trein naar Middlesbrough. De trein is al voor zat te jaren. Ja, maar goed, maar als je hem vergelijkt met bijvoorbeeld Joey Veerman, is hij het bij JRVN, dan zo goed wie hij net. Nee, zo goed is hij net. Nee. Maar is hij beter als Mika Feyenoord? Mieke Feyenoord gaat PSV spelen, hè? Ja, dus Maar Tom Feyenoord Haaien is dan- beter. Feyenoord had Feyenoord is beter. Feyenoord wie goed hoor. En Stijn Schaars? Nee, Schaars International. Schaars beter. Paul Bosveld? Nee, joh, Manchester City. Ja. Martin de Roon? Nee. Radomski? Ja, voetballen. Radomski dan? Nee, Champions League Eknet? voetballen maar Jereveen. Torsby? Tosby? Nee, Serie A, Union Berlin. Greenheim? Had de beker voor maar Jereveen. Brakke van de Bomen dan? Ja, hij speelt nou bij Ajax. Maar Tom Haaien is wel een goede Dat is wel voetballer. een goede Ja, voetballer. dat is natuurlijk wel een goede voetballer. 2 penalties, hè? 2 penalties. Wiels hij nadien is echt een specialist is. Maar laten we eerst even jaren naar Tom Haaien. Ik moet zeggen dat ik de eerste vrij duidelijk in die hoek schiet. En de tweede wist ik wel wat ik wilde doen. En zag ik de keeper ook vrij vroeg vertrekken. Dus daardoor kon ik hem ook gewoon rustig binnenschieten. En welke is dan lastiger? Want ja, bij die eerste dan is het voor iedereen nog... Nou ja, het kan alle kanten op. Maar ja, bij de tweede wordt het echt een mentaal spelletje. Ja, ook wel een beetje. Wat je ook ziet. Is toch de vraag. Vaak denk je van ik zit er lekker in. Dus in eerste instantie denk je terug naar dezelfde hoek. Maar nu was het duidelijk dat de keeper dat ook dacht. En hij lag al vroeg, dus jij kon op het allerlaatste moment nog gewoon door het midden schieten. Ja, dus ik had ook wel het gevoel van dat ik eerder naar de andere hoek wilde gaan. En in mijn aanloop keek ik op en zie ik hem vrij vroeg vertrekken. Dus ja, volgens mij schoot ik hem uiteindelijk best wel relaxed binnen. Maar ik moet zeggen dat de tweede wel moeilijker is dan de eerste. Ja, kon je toch vroeger een goede penalty nemen, Geert? Ja, ik was de verste penaltynemer bij de VV Sint-Jacob. Zo. En ik kan je hem naar eer en geweten vertellen, jongens. Zolang dat ik in het eerste spelen had, heb ik ze al jaren om en ik heb geen één mist. Nee, hè? En altijd vaste hoek. Ja, nou ja, ik ken me natuurlijk zo'n oude simmer ik wel een beetje strafskoppen specialist nemen. Nou, die strafskoppen soap tussen Jereveense boys en Nee, Hurricane. dat is Sibon. Oh ja, dat wist je Bon. Dat wie is Sibon? Ja. Die zit erin. Maar de bindus, hij zei deze ik, penalty. Zit erin. zit erin. Maar hij zei, de bindus keepers, die kunnen onder oren van de speler, kunnen ze zien in welke hoeken als ze zitten. Ja, waar die voert hinnen rocht. Ja. Maar daarom tocht ik dus dat het echt een specialist was. Dus als het ook onrinst, dan is er van geen enkele keeper het touw vast te knopen. Ik nam zijn buitenkantje rechts. Buitenkantje rechts. Halilovic. Ik ben, de hele woke-gemeenschap komt nog weer in actie, jongens. Ja, rechts. Ja, Deze die grap- deze hebben grap- je weer net meer. Ook dit soort humor nog niet meer. Nee, ken je dat Deze grap kwam van rechts. Ja, maar dat maakt je weer. Oh ja. Dat maakt je weer. Wat voest van Saroui? Mwah. Moi. Ja, mwah.
Wie lul kent toen de Wat ik hier, kijk toen de key passes. Ja, Maar ik hoor de dribbles. En hij hier geen enkele dribbel. Nee. Hij zit in de top 4 van Nederland qua dribbles. Dat is dus je man passeren. dat snap En ik. Ja. geen in. Hier. Nee, Ja. maar zonder flats. Saroui bloot er net een heel soort oer wat het onttrekkelijk maakt om naar Heerenveen te gaan. Nou, Tom Haaien. Tom Haaien. Ja, en Luc Brouwers. En Simon Olsen. Vind ik Ja, echt die leuk. actie van Olsen op het randje van een zegje waar die penalty uiteindelijk uitkomt. Ja. Ja, dat Dat die verraadt. controle. En hij wint het iets geweldig sneu trouwens, Olsen. Maar, En wat ik mooi hij- vond van hij- Olsen, hij hij- doet dus dat hakbaltje. Want die Mitchell Dijks, die doet een sliding. Want die verwacht natuurlijk, het hele stadion verwacht. En elke niet verwacht en vastzet. Ja. Maar dan doet er een hakbaltje. Ja. En daar hier is net te berekenen. En dan komt die bal per ongeluk in hoorn. Ja, wie krijgt de penalty? Brouwde vond ik wel goed. Ja, nou ja, Ja, goed. dat is toch dat assist is dan weer logisch. Dat is natuurlijk. wel logisch. Voorzitter van Maar de dus zei dus Brouwer. de nieuws kreeg ik van Saroui weer een beetje lelijk, hè? Ja. Dat hij eruit helle waard. In de slotfase, wie dat? Een minuut. Ja, 20 minuten. voor Ja, zei iets. Even jaren naar Kees van Wonderen waarom hij Saroui wisseld. Ja, we hadden van tevoren gezegd van we zitten te denken aan 60 minuten. En dat kon hij heel goed begrijpen, omdat hij natuurlijk heeft gespeeld, daarna weer is teruggevallen. Hij heeft natuurlijk af moeten zeggen voor Noorwegen. Heeft niet alles getraind, heeft beperkt getraind. Dus we wilden het op 60 houden. Nou ja, dus ik had contact met hem in de wedstrijd na de 2-0. Toen zei ik van, kun je nog 10 minuten? Hij zegt, nou, ik kan nog wel meer, alsjeblieft. Ik kan nog wel meer. Maar goed, om weg te blijven bij problemen. Op het moment dat het nog niet noodzakelijk is om hem in risicotijd te gaan brengen, hebben we hem tegen zichzelf in bescherming genomen. Je hebt hem vrijdag weer nodig. En je hebt hem vrijdag weer nodig. Maar het is een goed teken dat een jongen die goed in zijn vel zit, die wil natuurlijk graag op het veld blijven staan. En die willen genieten van de wedstrijd. En dat is hij ook. Dus hij had graag willen blijven staan, maar hij begrijpt heel goed dat dit verstandiger is met het oog op de komende weken. Ja, logisch verhaal denk ik van Kees van Wonderen. Heerenveen zit nou op plak zo'n. Daarboven is in Sparta en de Go Ahead Eagles. Maar is Heerenveen jongens nou zoveel minder als een Go Ahead Eagles? Nee, Nee toch? nee. Ik vind Go Ahead wel heel solide en stabiel, ja? Maar jongen, Dat had Heerenveen natuurlijk. Ja, daar beginnen ze nou wat gentelen. Heerenveen Maar dat had begint- Heerenveen dit Nee, seizoen nog net ja, zo bot ja, hadden. de Ja, hoor. VNG zit in de ontwikkeling. Ze willen per week beter. En dan ben ze beter als de Go Ahead Eagles, denk ik. En ik beter als Sparta? Ja, tik het wel. Maar dan zoen je heel dus snel. maar gewoon nog vijfde, zesde. Nee, maar Zullen ze hebben kinderen. gewoon, jongens, Ah, ik vijfde heb- vind ik wat te volle, want ik heb steeds zo, ze hebben gewoon die play-offs. Komt helemaal goed. Niks aan de hand. vijfde, dan ik tel Ajax nog wel bij de top 5. En die staan er ik al wat haast. Heerenveen staat Ja. op Sander, maar als Ajax die inhaal wedstrijd maar de per minuutjes naar RKC wint, zit Heerenveen weer achtste. Maar ja, ik denk dat ze Heerenveen best wel eens best of the rest worden kin. En misschien, maar ze staan er gewoon ik wel eens een keer zeggen, nou, misschien maar je dat ik wel een beetje verwacht je als je zo naar het niveau en de kwaliteit van deze selectie mits fit, maar er altijd weer bij zitten. Maar dan is het inderdaad de vraag van ja, een Utrecht komt er misschien nog bij, ik denk het eigenlijk net, Vitesse net. Nou ja, dan zal die ploegen eromheen hè. Dan had ze Go Ahead Eagles en Sparta worden dan ook dus concurrent, denk ik een beetje. Maar dit is een hele oren stemming met we nou aan deze tafel zitten als Wiegeliks fjouwe Wiegelien. Nee, Staan ze maar- nog 12 punten boven de Nee, degradatiestreep. maar daar heb ik nooit een idee, jongens. Dat mijn sportkastjes maar nooit. Ik vond het heel Ik erg heb altijd zo'n. maar ik komt net. goed. Komt goed. Ja, Het komt nog niet goed. Ja, jongen, dat ze een goed elftal hebben. Dat, Ja. dat komt wel clear. vind ik ook. Maar het En kinders dat komt natuurlijk ook door die Brouwer die er nou heel sterk Nou ja, ontwikkelt. als je want Brouwde is natuurlijk wel een hele erg goeie. Exponent van de Roelof de Vries kwallen. Ah, ik vind mooi dat je Nee, maar daar ik vind hem extra wel volle verstand van hebt. Hij is wel goed. Hij is goed, jongens. nou ja, maar dat is ik zo. Ik bedoel, een Hele Brouwer, goeie een Brouwer, maar kramp in beide voeten is nog altijd beter als Denzel Hall en Hussein Ali. Ja. Ja, blijkbaar wel, want Van Wonderen neemt wel bewust een risico. Want je weet er gewoon, die jongen die kan nog geen 90 minuten volmaatje. Je bent sabi zijn inwissel kwijt. Ja, Maar Wol, Hussein Ali, woont van Indonesië en van Vietnam. Vietnam uit. Vergeet dat niet. Maar je Verdomme van Houderijk om mij. nee, hij gaat even zien. Nee, die spelen er nou Nee. bij. Die spelen nou in de tweede divisie in Vietnam. Jongens, Vietnam uit altijd lastig hoor. Zo is het. Maar Vreed komen ze weer in actie in Almere City. Daar zit die hele Frieske enclave, Ja. hè, maar Jeffrey Talan, Alex Pastoor, Johan Hansma, Akku Jobi, keeperstrainer Agil Etemadi, Floranus, Floranus, Rashifa La Parra. Palapara. Waar is de volgende van Heerenveen die erheen gaat? Hussein Ali. Zijn Hali. Hussein Ali. Nou, laten we erop hopen dan. Goed, maar die hebben natuurlijk wel een pak slaag gekregen in eigen stadion van Heracles Almelo. Ja. Dus in principe, Matje zei ze toch, jongens, wat vullen we in? Een Ian toch? Ja, Of in scoren principe van wel, maar het is best wel een lastige ploeg. Speel ik met centrale verdedigers erachterin. Dus dat is, kijk, als je Fortuna wist wel, het is best wel een degelijk ploegje. Maar je wil even toch in de voetballen kennen. En ik vond dat Heerenveen dat onderdeel nou aan de sneun. Vanuit balbezit, kansen creëren, dat kan nog wel wat beter, vind ik. Maar de vraag is Wat natuurlijk beter. de vraag van alle weken.
Was je er in de spits? Ja, Ja. dat is nou werven. Kom er maar in. Nou, Dat ja. is weer een vraag. Ja. Nou, ik denk wel een Amersfoort. Nee, ik denk het net. Nee? Oh. Nee. Wie is dat nou? Nee, ik denk dat hij Dan best wel? Nicola Esco... Ja. Nee, Zin Almere City. Dan flesje wijn? een flesje wijn. Ja. Oh, nou ja, maar als er iets tussen zetten was, dan ben je toch altijd vrij zeker van die zaak. Ja. Maar we doen het gewoon. Een Zo. flesje wijn. Zo. Natuurlijk, een flesje Net wijn. hier, hè? Oh nee, maar Geert. Net Die is eventjes. Goed jongens, we moeten u excuses maken. Onder show. hè? Alles Ja, hebben we over die. we hebben het laten maken. Oei. Maar wel in dit Nou ja, pad- Donet en ander ik net. Oh. Maar Geert en ik. Oh, vreselijk. Want wat is er gebeurd bij de prijsvraag van Verlien Wieke? Hoeveel doelpunten had Pelle van Amersfoort Makke in zijn periode bij Almere City? En vervolgens pakt Geert de camera en hij stelt de vraag: hoeveel goals had Pelle van Amersfoort Makke in zijn periode bij Heerenveen? Ja, maar die man wat die camera ik net meer pakken. Dat Dus- is Dan komt elke dat keer vingertje fout. er weer bij. Vingertje erbij. Ja, En dan dus, kunnen Jo dat mailen, nee. Ja, ja, precies. En dus hebben we 12 verschillende vragen Ik gesteld. lees onder de tafel, jongens. Dit is niet goed. Maar goed, het jouwt al hier niks, want we hebben wel gewoon een winnaar. Dat is Nelly Walsma Nelly. uit Tjerkwerd. Nelly. Nelly Goedman. Die krijgt de kaarten. Zie hier trouwens het antwoord net goed. Oh, Maar ik toch van, Detail. als wij een flatenmaatje, dan mooi Nelly dat ik. Dus Maar wij- Nelly, de kaarten binnen onderwijs. De vraag is, kunnen wij Geert een herkansing? ja, maar we hebben... Want hier Ja, je ben je wegkaarten. Dat is zo'n topwedstrijd. We weten wel wat- Heerenveen Volendam. we weten wel wat er voor jou. Heerenveen Volendam. Nou ja, maar ik heb nog geen vraag. Maar, Nou, maar kom maar. ja? Kom, jouw oh, die kaart maar zonder even op. vingertje? Dat zit wel even wel. Komt-ie. We maken je plak. We Ja, maken je romte. beste jongens en famkes van de podcast. Het komt al hier goed. Als wij een flatermatje mek weer goed, zal heel ben welkom weer. Ik heb hier 2 kaarten voor de topwedstrijd Sportclub Heerenveen in Volendam. Die is op 16 december. Mooi voor de Christ en daar maar even hinnen. En ik zou zeggen, je mailen u maar wat je in willen. Ah, En maar wij wat. zieken er wel in uit. Ik zeg er al bij een compliment maatje aan u. Maak het meer kans als dat je hem zou afbanen, maar laat je hem net zien houden. sport@omroepfriesland.nl voor 2 kaarten van Heerenveen Volendam. Wij zijn zeer benieuwd naar de creatieve invulling van je antwoorden. zo is dat. Goed zo. voor Mooie de kraak. vraag. Mooie vraag. Mooie vraag. Mooie Maar zet er wel even die adres bij, want anders maar we zo ziekje. En dan, nou ja goed. Eigenlijk komt het hier op deel. Als je het adres er net bij zitten, dan weet je ben je wie ook wie is. kansloos. Ook kansloos. Zal ik gewoon een adres erbij zeggen. Ja. Andor, Cambuur bloot maar winnen. Enig idee hoe hard dat kan? Nou, vorige week is de league spelen, toch? Oh ja, nou ja, ze hebben al heel lang net meer verlen. Ja. Zo scherp. Enig idee hoe hard dat kan? Ja. Het stiert... Best hoe Arjen op duiden. Het stiert goed. Het zit goed. Verdedigend. Cambuur controleert, domineert. Het zijn toch prima tegenstanders als VVV en ADO. Dovi is het in Venlo. Ik wie in Venlo. Alleen nog, ja, had je toch een kritiekpuntje eruit halen matten, dat bij de 2 weken niet in ADO hek, dat bij de Nowhere. Je hebben de wedstrijd totaal onder controle, compleet in hand, niet onder hand, en dan toch liet je een tegenstander waarom kom je in een wedstrijd. Omdat ze het net jeder om Omdat ze het net de armheidje en dan bloedt die marge dus maar op 2 en dan, ja, in dit geval shit ze er hier niet van een 16, bij ADO weer een penalty. Ja, kan je met wedstrijd jeder armheidje, want het rond mij hangen en wurgen goed aan. Nog een minuut extra. 9 minuten extra tijd. Dan En krijg je een hartverlamming. ja, ik denk er komen voor jou 4 minuten bij en hier is Jurk Jorgen. Ik denk, die man die weet net wat het doet. Nee, dat klopt net toch Dat zo. klopt net. Maar het wie echt 9 minuten. En Yannick van Os, wie mijn echt hele goede redding. Uiteindelijk de held, want Ossie kan gewoon league spelen. Dus dat is een kritiekpunt. Maar verder, ja, compliment. Ja, ze kregen het in de slotfase dus nog dreig. En er waren een heel soort jongens die het blessure rekken binnen. Bergsma, Kashili, of hoe moet ik het uitzeggen? Kashkili. Kashkili. Ja. Kashkili. En Smant, die voelen alle 3 uit. Even jaren, nou, de trainer Henk de Jong. Maar het liep het net goed. We gaan na een paar blessures, ik centraal 2 jongens. Ja, Smant weer geblesseerd, helst hem de derde maar. ja Smant weer blesseerd aan de knibbel. En Leon Bergsma had een dubbelklapte enkel. Dus ja, en of het dan toch hoe de streep trekken, ik mij een fantastische reactie van Yannick. Yannick die krijg ik midden in de groep zet. Want ik denk ze mee 5 centimeter groter meidje. Ja, dan kan later nog van pas komen. Maar dat hier ik verzinnen. Ja, Yannick van Os. Even, hoe doet hij dat dan? Letterlijk even in het zintje zetten, gewoon in de kleikamer. Ja, in de zet kleine midden in het midden. Ja. En dan vertelt hij hoe goed hij weer. En dan applauderen de jongens. Het vind ik wel mooi om te zien hoe Yannick van... met 20 centimeter groter en dan het hangt er weer baat bij. dat weet ik echt zo, want hij ronde naar hij in een interview naast me en hij ronde hem game met de Del met de tas, want het wie voor hem ook een soort van thuiswedstrijd. Hij komt uit Den Bosch en hij rint het Del en de glimp op het gezicht en ze hebben hem nog net een heel soort jongen, want het is een hele restige, ja,
stabiele... het zou ook wel fijn wezen als er 20 centimeter bij komt bij Van Os. Ja. Zo lang is hij net. Nee, daarom. Dus wel broek, hoor. 4 centimeter heen maar. Ja, Ja, mooi. nee, mooi. zo Wij is dat dat. net een keer dan op redactievergaderingen. Dat we dan zeggen, nou, Andor keer daar in het midden staan. Ja, Ander, Dat dat is vertellen. dan een tasbrekst. Dat wij dan Dat is toch fantastisch vondst. En, vond dat van zo goed in de podcast. Ik steen er wel voor je. Ik zoek mij best even op of je wil volgende week een mandje. Ja, toch? Ja. Nou, maar dan- nog even naar Gabi Caschili. Want die is dus Joert verder onderzocht in Ja. het MCL. Hoe liep het dat? Ja, dat is dus nog net bekend, omdat hij Hewitt onderzocht wordt. Maar goed, dat liep het net goed. Ik denk dat hij zijn laatste wedstrijd dit seizoen spelen had. Ja, misschien echt wel iets met een knibbelskief. Want het liep echt wat op een botsing. Maar hij ging er met de brancard is doe vreet de Jong ook al naar het ziekenhuis West. Ja. En ik begreep van Henk de Jong ook dat hij onderwijzer zoerstof op gewoon had. Saffalopine hier. Dus dat ziet er gewoon heel min uit. En dat is voor Cambuur wel een probleem. Maar daar is toch wat aan zijn vast en wel haar willen. Ja. Maar die oren gaat het wat beter. Bersma en Florismand. Smant. Ja. Die liekje onkomende vreed. FC Eindhoven, Thuis de Helien. Dus dat is wel belangrijk. Ja, maar dan over Caschili, want dat is dus een groot probleem. Aan de rechterkant, hoe vang je dat dan op? Waar zou dan eventueel daar aan de rechterkant komen te staan? In principe had je hem hier op hier John vervangen. van der Meer. Is John van der Meer. Ja. Johnny van der Meer. Ja. Ja. In principe. Is toch In principe. Is toch ietsje minder. Maar we constateren. Maar ik vind dat die Caschili, die wie hem lekker op de ontwikkeling. Hè? Ja. Het Maar dat is toch echt net een echte verdediger, jongens. Volle meer een onval. Ja, het is wel Nee zo, man, maar- Caschili een onvallen? Ja, nee. Houd toch Nee. op. Nee. Nee, Arjen de Boer. Nee, net een onval. Wat makkelijk is die zelf nou weer? Belachelijk eigenlijk. Ja, maar als het mij net uitpraten is, Ook dan is liep volgende het week net in het inderdaad midden wel staan. Nee. Hoeveel dat nou? Dat is een keer Maar net, hij is een net verdediger. praten, meest. Hij is een verdediger die, ja, heel vervelend, die vind het echt vooral goed, Anne. denkt aan onval. Dat is het. Hij denkt alleen maar aan Hij is onval. origine middenvelder, dus hij is Hij op heeft groeit. wel inderdaad aanvallende intenties. En Dat- begin maar dat- eens te zien en te turven. Ja, voorlopig even net. Nee. Maar werd de chin-doelpunten altijd wel komen. Die komen heel vaak over de rechterflank bij Caschili. Je mag ik net vergeten dat hij is nog hartstikke jong. 20 jaar ook, dat was hem vorige week gesprutst. Ja. En volgens mij is hij 20. Dit is zijn eerste seizoen echt als basisspeler. Want bij Zwolle wie die in basis spelen. Hij is eigenlijk middenvelder, die op een orenpositie. En ik vind als dat juist hoe er hem ontwikkelt. Hij ontwikkelt hem echt goed. Vind Hartstikke ik, goed, maar inderdaad, hij had dan wel eens wat van die momentjes. Dan stiert er net op te letten, dan stiert het te dream. Dan jouwt de bal samen voort. Het is een top als wie ik zo'n momentje. Nou ja, daar kwam uiteindelijk geen goal uit. Dat had hij nog wat te vol in. En veroorzaakt nog wel eens een penalty. Ja, nee, dat klopt het. Maar Maar ja, dat is toch redelijk dodelijk als je verdediger binnen. ja, maar ja, dat weet je als je een jongen van 20 de del zetten. Ik bedoel, Floris Mand, die had ik een hele minne fase gehad, maar die stiert nou echt geweldig te verdedigen. Je hebt qua statistieken bij de beste verdedigers van de eerste divisie, dan was het waarschijnlijk net Leeuwen. Maar ja, op die leeftijd. Floris Man, je je hebt hebt dat bij erbij. de beste verdedigers van Qua de KKD. qua statistieken. Maar op basis van hoeveel wedstrijden had hij in de basis staan? Dat ken ik die uit de Holland net zeggen. Roelof ken ik Roelof best zie ik opzieken. Roelof zie je dat even op. Maar hij is in ieder geval de laatste 4 of 6 wedstrijden stiert hij in de basis. Oké, maar is het misschien nog een optie dan om te zeggen, we zetten Marco Tol op de rechterkant? Ja, nou Ja, dat weet ik eigenlijk net. Net een snelheid, denk ik. Toch? Marco Tol net, maar het is wel een echte verdediger. Bovendien willen ze Wel dat een die echte ze verdediger, willen maar- het ook weer dat die backs wat hoger opstaan. Daarom Ja, daarom. Dus kun je dat Tol. lekker goed. Ja, dan zou Ik denk net dat Tol een... je een Michael Breidrijk deel zetten kind. Ja, maar dan heel je die van middenveld aan. Dat Ja, hoor je net. maar zei Harry Brein nooit van het middenveld. Van Mullum zet je ik net op een back, dus het is wel een probleem. Willem Want zouden wel in het centrum van de verdediging kennen. Ja. Zo er een van die drie centrumverdedigers. Bersma het de snelheid Bersma heeft de snelheid net. En Pol? net uit het centrum. Ja, Pol is Steve links. Ja, en dan met Silla naar de andere kant. Ja, maar je ik Ja, net dat is wel. ook niet handig. Kwart zijn, het is een probleem. Heel Nee, wel maar omdat je John Lee van der Meer in die eerste wedstrijden doet te spelen. Ja, had nog net Sjanlit een echt Nee, het maar niveau hij uit weet te het wel, kennen. want ik denk dat Henk zo weinig mogelijk verrooien wil in het elftal. Ja. Dus- Nou, ik toch nog... de mat in de winterstop, ja, zo ik een Nairios back halen. Had Caschili inderdaad de rest van het seizoen Ja, niet spelen. het zou wel eens maar handig zijn. Hij is een heel skof blessure geweest. Speelt het dus Wie? nog net Ja. een heel soort. Ja, waar? Maar we hebben Doken Smit, waarom naar jou het? Oh, Doken Smit weer waarom? Mijn idee. Gewoon Ja? een jel hier Haal hem op. ophellen en jou een contract voor een jel hier. Maar is hij beschikbaar dan? Nee, hij had Troor in het contract. Dus Is dat wordt Is lastig. de voetbal. Oh ja, het is een trein. Het is een trein die trein. voorbij komt. Komt de trein voorbij. Ja, toch? Die trein die staat nou nog in ons. Die staat op Helmond, centraal. Helmond, Helemaal en die- centraal. Helmond Nee, centraal. wacht, en wacht, buigt- daar is hij, daar is en hij. buigt af naar het noorden. Ja. Ja, Dus zeker. de trein voor Doken Smit en dan maar- Doken Smit ophellen. Ja, Ja, Harry. zoek dan. Ja, gewoon Harry. Zoek dan. Gewoon Harry. Hij is een geweldige kerel binnen. Hij is een geweldig stuk karakter binnen. Ervaring. Hij is de ervaring binnen. De KKD, hè? Dit is geen Eredivisie. Hij wordt top. Ja. Doken halen. Jouw contract voor een jel hier. Ja.
prima. Maar rint je contract ooit dan bij Helmond? Nee, maar- Dus dan moet je moet wel daar een oplossing komen. Maar had hij haast niet spelen door een blessure. Dus misschien willen ze Dirk wel van zijn salaris hoor. Kies weer een oren spelen hè, die wat ze meer aan had. Ja. En maar hij mag wel fit wezen, want Hij mag anders wel hebben we er fit heerlijk wezen, niks maar van. ik geloof dat hij net al aan de wedstrijd, maar die weken daarvoor ziet hij wel weer bij de selectie. Oké. Dus hij is weer op de wijver om. Eens. Oké. Ik ben het met collega Faber volledig eens. Dus Dat Doken mag Smit, nou, Doken Smit Dan op. heeft hem wel eens contact met de directie van Cambuur. Want Ja. nou beweest hij meer op dat niveau, zal ik maar zeggen. Ja, Hij zeker. zit in hegere sferen. Hegere sfeer, Dus wat steeds meer naar op het plus. Ik zit wat meer op het plus. Maar dan hebben we dus Doken Smit op, dat regel ik. En Mooi. En regelt dan ik de technisch manager? technisch manager, ja, ik kijk jullie, ja, dat moet dus Linton Postumus worden, Oh. of net? Of Hans Ah, Nijland? Of net. Nee, Postumus heeft hem in ondervinding, Ja, jongens. dan moet dat Linton is nog wat. het kind onder één betingst. Wat Nou? niet. Dan moet Hans Nijland nog iets meer de buddy Een teugels buddyproject. doorloeken. Ja. En dan, dan shuk het zitten. Maar een Ken orennaller? Linton Postumus inderdaad onder de vleugels van Nijland vrij rap ontwikkeld tot een goede technisch directeur van Cambuur? Denken wij dat? Ja, ik ben toch... Ik wie net in het Rijnen, maar ik ben wel in die het dan net bewezen had. Ik vind dat hij op zijn functie toch het laatst in hem had die hem al bewezen had. Ja, Ted van Leeuwen. ja. Ja. Dat was Ted van Leeuwen. Als die krijg is, gelijk Harry, hè? Ja, maar die had hem bewezen. Streur van Steve of zo. Ja, lekker. Maar ik Ja, die vraag komen hier me niet. of die hier komen. Waar is die Als je laatste van onder- Steef? Van Steve, van Sparta. Die is nou... Oh, ik Henk kijk nog van even te Stee. Henk van zeggen. Stee. Ik kijk nog even te zeggen, technisch directeur zonder club op dit stuit. Dus dan kwam Van Stee er naar boven toch naar. Ik vind aan de andere kant, want ik wie sceptisch bij de omstelling van Rijnen. 0 ondervinding. 0 ondervinding, netwerk met je maar afwacht. Maar als je binnen de club jaren wat hij in dit kwartier al je Wolf ook kregen had, ja, dan kun je niet als je pet aannemen en concluderen dat het dus ik kan zonder dat je ondervinding Ja, hebt. want hij had wel Bangura verkocht voor 6 zo'n ton. Hij had wel hele jonge, talentvolle spelers. Daar zit hij vooral nog. Hij had die langdurige contracten. Contracten doen, hij Ja, heeft de verder die jong. scouting professionaliseerd, hij heeft de wien onder de jeugdopleiding. Ja. Als je in je club jaren in de club, dan Had een jij- geweldige gast wie hij in de sportcast. Nou ja, als er een keer puntje is, dan... Levert Sas is het goed dat hij bij Feyenoord net voor de camera staat. De Boeten is echt een hele geweldige fan. Kun je goed met hem praten. Praat ik leuk. Voor een camera is dat wat minder. Maar goed, dat doet hij nog met het wan, dus dat scheelt. Maar ja, als je de sjugge, wat hij zonder ondervinding wel Varko kregen had... Nou, daar vind ik prima. Dus misschien kan Linton dat ik wel Varko krijgen. Ja, Marco, nou ja, waar weet Marco van der Heijden? Marco van der Heijden. Hij Oud is Cambuur meer scout, onvaller. toch? Ja, is meer een scout. Ja, Ja, dat vind ik ook. Hij had ook 0 ondervinding. Ja. Maar goed, ja, je zoen... En aan de andere kant, Etienne Rijnen, wie wel een grote verrassing natuurlijk, doet ze bij hem uiteindelijk uitkwamen. Dus ja, waar weet is er wel weer een listje kleer en komen ze aan zijn mij een hele, voor u is nou nog totaal onbekende speler. Hellen ze die een keer op. Zit er nog iets in de Zwolle-connectie? Bram van Polen? Is hij er al ontdaan? Ja, Ja, die voetbalt nog. Ja, weet ik. Maar... ja. Wat ik kijk zei over Rijn. Rijn is wel en die is intelligent. En Ah, die een hele slimme jongen. Daarmee hier een goed net. vallen er al een heel soort aan voor Ja, bijvoorbeeld. dan valt Roelof af. Ja, Ja. ik zie hem. Ja, jongens, we Ik ben beginnen sorry. dit weekend, of komende vrijdag, dan spelen ze in de noemer Tolf, dat is Eindhoven. Ja. Cambuur zit nou, ja, dat is Eindhoven. Cambuur zit nou, wat zei ik? Cambuur zit nou, zesde. Ja, Cambuur zit zesde. Waar zit Cambuur naast dat we de winterstop in? nou ja, Cambuur het Eindhoven thuis, de Graafschap uit, Jong AZ thuis en Den Bosch uit. Dat is jouw wedstrijd. Bekertje in Dordrecht nog. Maar van die fjouwer, hoeveel winnen je dan? Eindhoven winnen je, Jong AZ. Ja, Ja, AZ, lekker dat. Jongens, het is uit, hè? Den Bosch, nee, Of thuis. niet? Oh, het is thuis, ja. Den Oh, Bosch dan, uit winnen je. Nou, leef het. Nou, ze winnen treien. Ze winnen de trein. Er komen er nog een punten bij. Zo, doe dat Goed, maar. en dan steen je voor de winterstop op, Vierde. op plak fjouwer. Ja. Bestoot hem maar eens, Geert? Ja, vierde. Dat komt. Roelof? Ja. Plak fjouwer. Goed zo. Waar zit Heerenveen dat we de winterstop in gaan? Sande. Zonde. Oké, wat Wat denk mooi je? trouwens dat ze beide op Vreten Jong spelen. Ja, een lekker, mooi man. sportprogramma. Ja, bij, kom maar die bij Vreten. radio. Ik zie dat van, ja. Nou, dan hebben we dat Hartstikke voor- leuk, toch? De beste correspondenten dan niet. Alsjeblieft, alsjeblieft. Jongens, te Hij eindbesluit. is eens. De overdenkingen. Tuurlijk. We zijn er nog daar. Komt-ie. De eerste is voor Andor. Etienne Rijnen of Linton Postumus? Linton Postumus Linton natuurlijk. Postumus. De koning is dood. Leven de koning. leven de Zo koning. gaat het dan. Geert. John Lee van der Meer of Marco Tol? Ja, toch John Lee. John Lee. Ja. En de laatste is van Rudolf. Tom Haaien of
Jeltebo Nurregaard. Potsa Tom Haaien. Tom Haaien. Goed zo jongens. Maar ik je dank zeggen. Ik vond het leuk dat je hem er weer een nijweekend. Dan ben we er vanzelfs weer. Maar een nagel podcast. Ik zou zeggen, ontan, ont nijweekend. Dag.